Gunda hola. Dit hier is de Spooszmeista. Wil je het een dag? Dat wordt bald nog beter zijn. Weet je, dus morgen de voer zijn grootvader bezeken. En als hij doet een paar deel. En dan hield hij immer dat Groszpapi. Die heeft zo'n Seite noemes. Zo'n fijne noemes voor Grosxmami. Groszpapi nannt haar Honey, Sweetheart, Schmokkemumpje. En dus grootzien denkt zo, dat is ware life. Al 65 jaar bevrijd. En hij nannt haar naar hem zo'n fijne noemes zoals Honey, Darling, Sweetheart. En zo, voor de Luther, als hij en Groszpapi alleen zijn, sagt hij tegen Groszpapi, ik mag je einfach loven. Al 65 jaar bevrijd. En die hast hem zo'n Seite noemes voor Grosxmami. Zo wie Honey, Darling, Schmokkemumpje. Wat doe je dat de leven zo warm blijft, na 65 jaar bevrijd? Oh, sagt de Groszpapi, lehnt er zijn nan dicht bij den Grootzien zijn uur en zegt, weet je wat, Grootzien? Ik al 5 jaar terug mijn mumpje noem vergeten. En ik heb angst te vragen, waar ze heet. Al het beste, mijn vriend. Goede dag.